Zet even door. Ja, hè? Ik heb vanmiddag op die wc 2 nummer, dat wc nummer 2 gescheten, jongen. Die stonk, heel die wc stond, echt waar. Ja, in Tokio dat kan je het wel krijgen, maar dan moet je wel naar een vaak. Jongen, adem ook nog even tussendoor. Ja, oké. Je keer dat Voor mij natuurlijk niet, kom nu pak. Ja, inderdaad. Ja, Rick doet het Volgens mij dus. werkt Ik je kom moeder helemaal echt afschieten. volgens mij werkt je moeder echt in de soepfabriek, of niet? Mag die ook Rick, zo Wat doet je moeder gooi die dan? kom helemaal naar achter. Wat doet je moeder dan? Niet zo, niet zo. Die komt gewoon op de grond. Hoezo? Wat doet je moeder dan voor werk? Mijn pa is dominee. Nee, wat is er leuk aan? Dat kan ik ook niet zo doen, zeg maar. En mijn ma doet pastoraal werk, man. Die probeert mensen dichter bij geloof te Wat brengen. dichter bij je? Dichterbij het geloof te brengen. Oh. En die begraaft Ga eens eten. doden. Serieus? Ja, geen leven meer. Oh ja, Die dat lijkt begraaft doden en die... Zeg dat het niet waar is. Zeg dat het niet waar is. Ik hoop dat ik het erop heb staan voor je. Zit het er? Ik ben aan het filmen. Jongen. Zijn moeder begraaft doden. Buik van heel de... Zijn moeder heeft best wel aan werk, hè? Is die op? Ja. Gezellige mensen door met mij. Kijk, laat maar eens kijken. Het stukje dat